Dit is Derch de Bibel. 1Kjennichs, program nummer 4. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 5, vers 1, Derch Kapital 6, vers 38. Dit is Derch de Bibel, 1Kjennichs, program nummer 2. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 2, vers 2, Derch Kapital 3, vers 5. Wanneer du angeschaut hast von der nur dit Programm, wer immer du bist, ob du wahrgeboren bist oder nicht, ob du jung bist oder alt, ob du die Bibel glaubend ist oder nicht, ich will die zwei Wahrheiten sagen, was du und ich in unserer Zukunft begegnen wollen, wo wir nicht ran können. Erstlich, Gott hat dort für uns bestimmt, dass wir ein Tag wollen sterben. Zweitens, Gott hat dort für uns bestimmt, dass wir wollen für Jesus an die Knien beten und mit unserer Zunge bekennen, dass Jesus Christus Herr ist. In Philipper 2, Vers 10 und 11 sagt es so als dit. Im Namen von Jesus sollen sich alle Knien im Himmel und auf der Erde und unter der Erde beten. Und alle Zungen sollen zu Gott seine Ehe bekennen, dass Jesus Christus Herr ist. Mein Freund, wenn du deine Knien hier in dit Leben des beten und nimmst Jesus an als dein persönlicher Heiland und Erlöser, dann darfst du nicht hier für den großen Wittenthron begegnen, wo die Angläubige waren, gerecht waren und verdammt für alle Ewigkeit. Ich lade dich nu weiter an, nur dit Programm zu horchen, zu sein, wo David nu am Ende von seinem Leben sein Sohn Salomon nur sich raubt und sagt ihm, dass er nu wird sterben, so als alle Menschen matten. Und dann, wo er am Befehl gibt, wo er soll regieren und Gott zusennen an seine Regierung. Herr, ich danke dir weiter für dein Wort und bete, dass du das machst richtig segnen zu alle zu horchen. Amen. Hier ist Prediger Elmer Reimer mit dem Programm Derch de Bibel. We zijn nu aan dat tweede kapitel in 1Kjennichs, en dit is nu waar Dooft te zien zijn Salomo beveel heeft, en hoe de Salomo dat vlietig nog valje deed. 1Kjennichs 2, de eerste 2 vers. En Dooft zijn tijd zum storben weer nu dichtbij, en hij geeft beveel te zien zijn Salomo en zegt, ik go zoals alle mensen matten, daarom zie sterk en zie een man. Dooft zegt eerst dat hij wordt sterven matten, zoals alle mensen moesten. We ervaren dat iedere dag mensen sterven ramans. En we weten doordacht dat we alle worden sterven matten. En de Bibel deed je dat dan ook, besteed je. Adam zijn zin is eraf gekomen bij ons, en de dood dercht die zin. Mensen willen door dat leefste niet van reden. Maar dat maakt zo'n grote onderscheid, wanneer we weten dat we red zijn. En kennen om Himmel, wanneer we sterven moeten. Wanneer we geboren zijn, dan vangt de dood al aan te arbeiden en aan sterven. En met de tijd gewint de dood. Maar God zij dank dat het bloosbruk de sterven zijn, niet de ziel. Dan zei Dooft te Salomo dat hij zal sterk zijn, en een man zijn. Hij weer in den Paulus opgebracht. En hij weer niet een sterke man, fysisch. Hij weer niet zoals zijn vader weer geweest. Dat schijnt zo als wanneer Salomo meer te doen had met vrouws. En in hem zijn weer Dooft en Salomo zeer verschieden. En zo zegt Dooft aan, mijn zoon, ik had die nu zum König gemaakt. Nu, zie een man, ik had die eindelijk niet aangeleerd König te zijn. Maar doe dat beste dat u kanst. En nu is hij de Israël König. Dooft zegt nu ook te aan, 3 en 4 vers, en hou dem Herr God, dien God, zijn beveel, en zijn weg te wandelen, zijn geboten te houden, en zijn gerechten, en zijn verschriften, zoals het in Mozes zijn gezaats beschreven is, zodat u in wijsheid handelen kanst en alles dat u deest. Dat de Herr God zijn woord besteden kan, dat hij te mij zegt, wanneer dienen zins, worden obacht geven op weg, ver mee te wandelen en waarheid met ganse hart en ganse ziel, dan wordt het niet vele, zegt hij, dat ene wordt op den Israël troon zetten. Dooft het
Salomo zei hem ook toespreken, dat hij trouw zal blijven tot dem Herr God en zijn woord. Zijn rood tot dem jonge man is zeer wichtig. Meer zo, dat wat dooft hier te Salomo geef, halp hem een van de hoogbereemste Kjennichs te zijn, die deze welt jemals gezien heeft. Eindelijk is hij vielleicht de Kjennich, die beter bekend is als irgendein andere Kjennich, en wat dooft te Salomo geef, weer zoals dit kan ene zeggen. Eerstens, hij deed dat Kjennichrik van Saul zijn familie en dat Benjamin geslacht naar Juda brengen. Dit is zeer wichtig, zoals we zien, wanneer we naar het Nieuwe Testament komen, waar ik lees in Matthäus 1:1, dat boek van dat geslacht van Jezus Christus dooft zijn, Abraham zijn. En dan in Lucas 1:31 en 32, en zei eenmaal, du worst met kind zijn en die moeder lief, en worst een zin ter welt brengen, en du zalst hem dem naam Jezus geven. Die wordt groot zijn en wordt dem allerheiligste zijn genaamd worden. En de Heer God wordt aan zijn vader dooft zijn troon geven. Dit wordt te Marie gezegd. Bloos een nakomer van dooft zal den troon Israël bezetten. Tweedens, hij bestätigt Jeruzalem als de heilige stad. En als de religieuze hoofdstad voor alle Joden. En dat is nu ook nog zo. Als Israël de stad neemt in 1967 en kreeg van de Araber, zeiden zij dat ze geen gedanken hadden dat ze de jemels willen teruggeven, of afgeven. Dus dat is ihre stad, van dooft zijn tijd aan, tot in de eeuwigheid. Jeruzalem weer dooft zijn leefste stad, en moet dat de hoofdstad voor Israël. En Salomo moet dat nog veel stromen, alles toe, en dem dat hij door den tempel bood. Dooft moet even alles red voor den tempel. En dan drittens, hij deed jetse dienst uitratten, dat hij praktisch gezegd, en bracht gottesdienst naar dat ganse land. Dit weer zeer wichtig. Vierdens, hij neemt meerdere andere nationen even, en hij tolde taaks en zool toe Israël en Kjenich. Hij dreef de grens wieder zo wijd als wat Egypte am zuiden, en wat den Eufrat rieven am noorden en oosten. Israël is niemals zo groot gewas, zei dan. De vrede während Salomo zijn regeren, wie wils dooft over de fiend gewonnen hadden. Behoor nu dat dit alles is, wat dooft te Salomo geeft. Vijftens, wanneer dooft ook veel vroegers had, weer dat meestens politisch, en bracht niet moralisch het verdorven en een nationen in. Zoveel vroegers hebben we de motor die tijd, aber dem Herr God geval dat dag niet dat dooft zoveel vroegers had. Zoveel vroegers bracht dan ook veel tjenge, en dat geeft egel strijd in een familie. Dat geeft hem ook veel truhe later en zijn jaren. Dat weer even Salomo zijn vroegers die hem verleiden deden, en zoveel als hij had, wondert mij dat niet. Nog eind en dit, dat schandaal en dooft zijn leven passiert verdem, dat hij zich met de Bathseba bevried. Noordem, weer zijn leven en de henzicht rein. Zestens, dooft weer een dichter en een muzikant, en hem wordt aangediend als de schöne psalmist in Israël. Hij heeft ons winst 73 psalmen gegeven. 7. Dooft de den tempel uitplonnen, dat het geestelijke leven in een nation zal besteden, en dem Herr God aan te beden en aandacht, wanneer hij ook niet kon, dem Herr zijn tempel bouwen. Dan 8. En wanneer ook nog immer een beetje strijd weer tussen de 10 geslachten am noorden en de 2 am zuiden in Israël, zoals het weer gewaast zet zal zijn dood, had dooft toch geen probleem alle 12 geslachten terug te brengen onder zijn regeren, en Jeruzalem de hoofdstad maken voor gans Israël. 9. Als dooft starf, weer Israël de krachtigste nation in de wereld, en de mensen hadden dergweg vrede en vrijheid. Jeder ene zat onder zijn ene vijgenboom en wijnstok. De vrede die Salomo had, wie gekomen, der dooft zijn regeren. Dooft reed nu wieder te Salomo, 8e en 9e vers. En zei,
Du hast bij die dem Shimei, dem Gera zien zijn, die Benjamiet, die mi vlucht met een schwierige vlucht, als ik nog maar haar naam jenk. Aber hij kwam en trof mi door bij Jordan, en ik deed bij dem Herr God schweren en zeid, ik wou die niet doodmaken. Nu hou am niet schuldloos, dan du best een wijzer man, en weest wat du met am doen zust. Aber breng am nom graf, met bloot en zien elle. Dit hield zich nu meest zo, als wan dooft hier raag am geest en zin haft. Maar dat is eindelijk niet. Shimei had bewezen, dat hij een verroder wie. En wils dooft am geschworen had, dat hij am niet werd doodmaken, leeft hij nog. En dooft zegt hier nu bloos te Salomo, dat hij zijn oog op am houden zal, en wanneer met eenmaal irgend wordt van verroder aan te worden is, dan zal hij met am handelen zoals hij dat beste weet. En met de tijd passiert dat ook. Salomo deed met am handelen, aber bloos wil zij aangehoorzaam weer je waast, en doordat bewijst dat hij een verroder weer. 10e betaalde vers. En zo starf dooft, en am wordt begroofd, en dooft zijn stad. En dooft had over Israël regeerd voor 40 jaar. 7 jaar regeerde hij in Hebron, en hij regeerde in Jeruzalem voor 33 jaar. Dan zat Salomo op zijn vader dooft zijn troon, en zijn rijk wordt bijzonders bestedigd. Dooft zijn dood als een treurige denk. Hij weer een bijzondere gottesman gewaast. Hast behouden als dooft en Bathseba, eerste jong starft, zei hij wordt niet terugkomen om mij, aber ik wou nog aangaan. En nu weer hij daar bij zijn zin. En nu dat dooft dood is Salomo de Kjenich. En dat schijnt zo dat wanneer zest weer als regeren en aankomt, dan is er een tijd waar door aanru is. En volken grote hindernissen. 13, 14e vers. En Adonia, die haget zijn, kwam nu Bathseba, dem Salomo zijn moeder. En zij zei, komst du in vrede? En hij zei, in vrede. En hij zei, kan ik een paar woord met die reden? En zij zei, zij wieder. Want Salomo nu ook al op den troon zit, kon des Adonia doch nog niet ganz opgeven met zijn idee dat hij wel Kjenich zijn. En nu komt hij naar Bathseba. En zij heeft niet veel toevertrouwen in wat hij wil. Hij zegt even dat hij in vrede komt. En nu horcht zij. 15e tot 17e vers. En hij zei, du weet dat Kjenichrik meent weer. En dat gans Israël mij wil hebben. Dat ik regeren zal. Aber doch is dat Kjenichrik ramje draait en als mijn broeder ziet. Dan dat wir zien van dem Herr God. En nu vraag ik die nog een aanvraag. Zij mij niet nee. En zij zei, zij wieder. En hij zei, bitte, red met Salomo dem Kjenich, dan hij wordt niet nee, zei te die, dat hij mij de Shunamit, Abishag, te vroeg heeft. Hij zegt, wist mij dat Kjenichrik is waargenomen, ha ik bloos een kleine aanvraag. Ik wil gelijk de Abishag te vroeg te hebben. Want behouden hast, de Abishag, die doof bezorgen en zijn oude dag. 18e tot 21e vers. En Bathseba zei, nou goed, ik word te aanreden voor die. En zo ging Bathseba, naar dem Kjenich Salomo, te aan te reden voor Adonia. En de Kjenich stond op haar te trafen, en boog zich dool voor haar. En hij zat zich dool op zijn troon, en zei dat een troon zal voor dem Kjenich zijn moeder gebracht worden. En zij zat zich dool te zijn rechterhand. Dan zei zij, ik heb een kleine aanvraag voor die. Bitte, zei mij niet nee. En de Kjenich zei te haar, en dan vraag mijn moeder, ik word die niet nee, zei je. En zij zei, laat Abishag de Shunamit tot den broeder Adonia gegeven worden. Dit weer een drieste bevel. Aber Adonia wist dat Salomo niet wat zijn moeder er aanvraag afzei. Oder wens dacht zo. Dat is waarom hij naar Bathseba ging, leven als naar Salomo direct.
van ons heiland komen wordt. Ieder van ons heiland komen wordt. Ieder van ons heiland, luur van ons heiland, luur van ons heiland komen wordt. Wie wonen aan mijn tjejen van hij temt. Wie wonen aan mijn tjejen van hij temt. Wie wonen aan mijn tjejen, wonen aan mijn tjejen, wonen aan mijn tjejen van hij temt. O Sünder, wordt versteunen van God temt. O Sünder, wordt versteunen van God temt. O Sünder, wordt versteunen. Sünder, wordt versteunen. Sünder, wordt versteunen van God temt. en 23e vers. En de König Salomo antwoord en zei te zijn moeder, en waarom vraagst u dat deze Abishad zal te Adonija gegeven worden? Vraag ik nou dat Königreich voor hem, dan hij is mijn oudere broeder, en voor Abiathar, dem priester, en voor Joab, dem Zeruia zijn zoon. En de König Salomo schwoer bij dem Herr God en zei, mocht de Herr God zo te mij doen en mij, wann Adonija dit niet gezegd heeft, jegen zijn eigen leven. Jo, Salomo weer wijs. Hij wist dat Adonija hier zich reed moest dat Königreich te übernemen. Hij deed hier wat zeer gefährlich, aber weer zeer klug en hoe hij dat deed. Adonija, weer Salomo zijn oudere halfbroeder, en Salomo wist zeer goed dat Adonija al vorher geproefd had dat Königreich te übernemen, verdem dat dooft wem aangediend had. Bathseba weer eifältig, en dacht zo dat je nog schoot, want Adonija die Abishag wel had te vroeg. Aber zij dacht niet aan Adonija zijn hingen lastet. Aber Salomo wist voorts wat er hingen weer. 24 en 25 vers. En nu, zowaar als de Herr God leeft, die mij bestedigd heeft, en mij op mijn vader dooft zijn troon bestedigd heeft, en die van mij een huis gemaakt heeft, zoals hij versproken had, Adonija zal vandaag aangebracht worden. En de König Salomo schickt, dem Jehoiada zijn zoon Benaja, en die val op hem zodat hij starf. Adonija zijn dood weer onmenselijk, aber dat deed den jegenstand, jegen den troon opriemen. Dat weer nedig aan ons ziet te brengen, zodat Salomo zijn troon kan bestedigd worden en door kan vrede zijn. Zolang als Adonija ram weer, wordt hij ego plannen en proeven den troon van Salomo weg te krijgen. En die dem Adonija aan je steden deden, worden ook met aan zee gezet worden. Daarom deed Salomo nu dit, 26 en 27 vers, en te Abiathar, den priester, zei Salomo, go no Anatot, no die ene vlekken, dan du zust endlich ook sterven. Aber ik word die nu niet aanbrengen, wilst du de arche verdooft mijn vader droest, en wilst du alles lieden deedst en wat mijn vader geleden heeft. En zo deed Salomo Abiathar ruststeten van dem Herr God zijn priesterambt, dat dem Herr God zijn woord mocht erveld worden, dat hij van dem Eli zijn huis zeed, en Shiloh. Abiathar, een van ons zijn nakomen, wat van zijn priesterlijke ambt erop staat, en een huis geschikt en schand, wils hij en Adonija zijn jegenstand had aandeel gehad. De enige oorzaak waarom hem niet werd doodgemaakt, weer wils hij zo trouw wie je was tot dooft, während Absalom zijn oproer. Dit weer dan dat eng van Eli zijn priesterlijke linie. 28e tot 30e vers.
En die bericht kwam bij Joab. Dan Joab had ook aandeel gehad met dem Adonija zijn oproer. Want hij ook niet had aandeel gehad met dem Absalom zijn oproer. En Joab retst uit naar den aandachtzelt en hield zich vast aan de herne am altaar. En dat wordt dem koning Salomo vertaald, dat Joab naar den aandachtzelt gerand weer, en zij hij weer door bij den altaar. Dan zegt Salomo dem Jehoiada zijn zoon Benaja en zei te hem, val op hem. En Benaja kwam naar dem Herr God zijn aandachtzelt en zei te hem, zo zegt de koning, kom uit. En hij zei, nee, maar ik wil hier sterven. En Benaja bracht dem koning bericht en zei, zo zegt Joab, en zo heeft hij mij geantwoord. Als Joab hier wat met Abiatar en Adonija passiert weer, rand hij weg naar dem aandachtzelt en kreeg de altaar hierna te holen. Salomo wilde dem Benaja Joab om te brengen. Maar Joab kwam niet uit als Benaja hem uitvordert. Joab zei bloos dat wanneer hij sterven zal, dan wordt hij doorsterven. 31 en 32 vers. En de koning zei te hem, dan doe zoals hij zegt en val op hem, en doe hem begroven, zodat du dat aanschuldigd bloed kanst van mij en van mijn vader zijn huis wegnemen, dat Joab vergoten heeft. En de Heer God wordt zijn bloed terugbrengen op zijn ene kop, die op 2 mannen valt, die gerechter en beter wäre als hij weer, en sloeg den met dat zwaard. En mijn vader wist er niet aan. Abner, dem Ner zijn zoon, de kapitein weer over de Israël-armee, en Amasa, dem Jetter zijn zoon, de kapitein weer over de Juda-armee. Joab weer een bloederige man geweest. 33 en 34 vers. Den bloed zal door hem op dem Joab zijn kop komen, en op zijn nakomen voor Emma. Aber op dooft en zijn nakomen en zijn huis, en op zijn troon, zal door voor Emma vrede zijn van dem Herr God. En Benaja, dem Jehoiada zijn zoon, jenk en val op hem, en sloeg hem, en hem wordt begroofd in zijn ene huis in de wildnis. En hem wordt aangebracht wij zijn oproer, en den oproer jegen Salomo. En dan weer door de Shimei. Doof deed hem niet aan, wils hij hem versproken had, dat hij hem niet wordt aanbrengen. En nu deed Salomo hem zeer beschränken. 36 tot 38 vers. En de koning zegt voor Shimei en zei te hem, bouw die een huis in Jeruzalem en woon daar, en go niemals ergens zest wohaan. Dan dat wordt passeren dat aan den dag, wanneer du uitjest, en even den Kidronbach everjest, dat du je neef weten zalst dat du sterven worst, den bloed zal op den ene kop zijn. En Shimei zei te dem koning, wat du gezegd hast, is goed. Zoals mijn Herr de koning gezegd heeft, zo wordt dien deiner doen. En Shimei woont in Jeruzalem en lang het stoot. Salomo wil Shimei doorhaben, waar hij hem kan am oog houden. Dat schijnt dat wo Emma Shimei hand deed door weer trouble. Salomo zei te hem dat hij zich in Jeruzalem zal een huis bouwen en niemals uit de stad uitwanken een dood woord. En hij versprook dat hij dat wordt gehoorzaam zijn. 39 en 40 vers. Nu passeert dat bij 3 jaar later, dat 2 van Shimei zijn dijnen weggerand werden, naar dem Maaka zijn zoon Akkers, de koning en Gad. En zij vertaalde Shimei dat en zeide, die dijnen zijn en Gad. En Shimei zodelt zijn ezel en reed naar Gad om voor zijn dijnen te zieken. En hij jenk en bracht zijn dijnen terug van Gad. Oh. Shimei is nu buiten de staatswang. En hij deed dat direct, jegen Salomo zijn bevel. Salomo wordt dat vertaald wat hij gedaan had, en zo schickt de koning voor hem. En mij is dem Shimei worden dat knieën nu al zeer geflatterd hebben. 43 tot 46 vers. Waarom hast du dem Herr God zijn eed niet gehouden? Den bevel, den ik die geef. De koning zei tot Shimei, du zalst al dat bezit weten, dat du te mijn vader doof deedst. En de Herr God heeft den bezit teruggebracht op den ene kop. En de koning Salomo zal je zegend zijn, en doof zijn troon zal bestätigt worden voor Emma, voor dem Herr God.
En de König geeft dem Jehoiada zijn zoon Benaja beveel, en hij ging ruten volop aan en hij starf. En dat Königrijk wordt bestedigd, en dem Salomo zijn hand. Als Shimei aangebracht weer nu, weer dooft zijn beveel aan Salomo gevordigd. Salomo had ze mij al den aan zijn geriemte jaren König willen zijn. Nu kan hij aan vrede regeren. Nu komen we bij dat derde kapitel. Mank andret beschrijft dit kapitel wo God dem Salomo en een droom traft. En aan zegt dat hij nou wat vragen zal, en hij wordt aan dat geven. Aber eerst 1 3, de eerste 2 vers, en Salomo moest een bond met dem farao, de König in Egypte, en neemt farao zijn dochter, en bracht haar naar Jeruzalem, naar dort zijn stad, wat hij voordig weer, met een huis voor zichzelf te bouwen, en dem Herr God zijn huis, en een wand rondom Jeruzalem. Aber dat volk deed nog opvra op de hoge steden, dan door weer nog niet een huis gebouwd voor dem Herr God zijn nomen, en deed door. Behold dat Salomo opgebracht weer, wo er veel vroegers weer. Hij bevriet zich nu met dem farao zijn dochter, en dat moet dan een bond met dem farao. Een schoot. Aber dat volk weer nu waarde terug, en jetse dienst. Derde en vierde vers. En Salomo had dem Herr God lief, en wandelt en zijn vader dooft zijn verschriften. Aber hij deed op de hoge steden opferen en wijrook brennen. En de König ging naar Gibeon door te opferen, dan dat weer de grote hoge plaats. Hij deed door 1000 brandopfer opferen op den altaar. Dit kon opfer zijn gewas tot dem Herr God. En wanneer Salomo dem Herr ook lief had, wie hij doch niet zo'n geestelijke man, als zijn vader weer gewas. Maar ik moet hier nu verlaten. God te zegen, mijn vrienden. Jesus weet, versprach ik zie, dat werd hij aan zichzelf, en gebed en hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dat keine schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt nie von Sinn.